energy vibration lezing voor de derde kwartaal voor de Weegschaal mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de delen van de video's. En dit is je derde kwartaal, oké? Luister naar je sun, moon en rising sign en de algemene energies van wekens, dat daar is ook meer informatie. Deel deze video's en welkom newcomers en bedankt. En ik hoop dat ik zie jullie in de maandelijke lezing. Deze derde kwartaal is een kwartaal van passie. Het is de tijd van vakantie, maar in september krijgen mensen een nieuwe start. De energie is zegwagen, is verandering, is triomf, het is succes en dat soort of ding. Maar ook verandering, ik zie heel veel verandering. Dus is de sens dat mensen gaan op vakantie. Jullie krijgen de energie van de innerlijke kracht, oké? En dit is best wel positief in de sens dat het is in de maand van Augustus. Het komt terug in de maand van Augustus. Nou, jullie zoeken innerlijke kracht van wekens door een situatie is nou tot een eind gekomen. En je bent op zoek naar innerlijke kracht om even verder met je leven te gaan. En dit is best wel goed, oké? Dus we gaan even kijken alles wat gaat hier gebeurt van wekens, doordat je hebt een vuur, overal vuurenergie voor de derde kwartaal. In de eerste maand van juli, wat heb je mee te maken? De energie van de toren, maar dan heb je de steun en energie van een organisatie. Dus sommige van jullie hebben mee te maken met familiesituatie. Dat is tot een einde gekomen. Dat betekent dat je kan conflict in je familie en dat soort van dingen. En het is nu tot een eind gekomen. Dan hebben wij de situatie waar er is situatie op de werkvloer. Dat was niet echt conflict op de werkvloer en dat soort van ding. En het komt tot een eind en dan zoek je innerlijke kracht om verder te gaan. Je gaat niet iets kwijt of verloren, maar de conflict komt tot een eind. Dus het kan gebeuren in allerlei vorm. Wanneer de toren komt binnen, het is een genezing. Een genezing. In de maand van Augustus heb je die energie van innerlijke kracht. Nou, innerlijke kracht is je op zoek naar hoe je moet omgaan met hoe je moet omgaan met de conflict. Omdat de conflict is nou tot het eind gekomen en je krijgt een nieuwe start, oké? En dat is best wel positief. September is je beste maand, moet ik wel zeggen, van wekens door in september krijg je informatie te horen, oké? En deze informatie komt van iemand dat is een viskreep of een schorpionnetje. En deze informatie is best wel positieve informatie. Die gaat je verteld over een eind naar een situatie of die brengt een situatie tot een eind. Als we gaan even verder, we gaan even kijken. Eind de 2 laatste week van juli, whatever the conflict is, de 2 laatste week van juli, whatever the conflict is of was, komt tot een eind. En nu zoek je innerlijke kracht om verder in je leven om te gaan. Dus als there was conflict, whatever the conflict was, and wherever the conflict was, of als er was geen conflict, dan is het goed. Als er was geen conflict, daar komt een genezing. Dus dat betekent dat daar komt best wel een positieve energie binnenkomen in je leven. Is zoiets als de frequentie van de energie rond jou wordt zeer positief. Sommige van jullie dat was in een conflict of dat soort van ding komt tot een einde en je krijgt een nieuwe start in je leven. Deze nieuwe start is best wel positief omdat deze nieuwe start gaat een situatie met een groep van mensen even genezen en
eind whatever de situatie was en een nieuwe start, oké? En dit wordt echt een nieuwe start vanwege dat je krijgt de energie van de voel. Dus je krijgt, heel veel mensen krijgen een nieuwe start in beginning of september. Vanwege dat sommige mensen kunnen op een nieuwe start, nieuwe werk of dat soort van ding. Misschien er was een conflict op je vorige werk en je hebt besloten om een nieuwe werk te gaan en je komt in goede gezelligheid, goede gezelschap met andere mensen. En dit voelt zoiets als mensen dat je kent vanuit het verleden. Omdat je uitkomst van deze kwartaal, het is de 10 van cups. En de 10 van cups is positive energy met een groep van mensen. En dit is goed, zeer positieve energy met een groep van mensen. En dit is in een zeer positieve vorm. Dus dit komt op in een good vorm. Dus je uitkomst van de kwartaal is de 10 van cups. En de 10 van cups is positief. De 10 van cups, er is een connectie en een genezing van een situatie met een groep van mensen. En daar nou komt een positieve energie op. En dit is goed. Dus sommige van jullie zal hulp krijgen in de maand van september of door deze kwartaal van iemand dat is een visgreep of een scorpionnetje, oké? En dus is zeer, zeer positief. Nou, we gaan even kijken naar de general energies voor de mannen, general energies en work en situatie. Voor de mannen boven 40, dus voor de Weegschaal mannen boven 40, je begint jezelf te vinden, je begint te zien de licht op het eind van de tunnel, je begint om een bepaalde situatie in je leven even in een positief licht om te zien. En je begint jezelf om te zien in een positief licht, oké? En dit is zeer, zeer positief. Op de werkvloer, sommige van jullie gaat even veranderen van baan en je komt in goed gezelschap. So het is de universe gaat je gelijnd met de juiste organisatie of de juiste situatie of de juiste mensen. Als je wordt verhuisd, dan kom je in op de goede gezelschap en de goede mensen in je leven. Dus het is best wel goed. In de liefde, sommige van jullie kunnen gaan scheiden in de liefde. Maar het wordt best wel positief, oké? Dus nergens niks over zorgen te maken. Het kan dat een einde naar een scheiding en een conflicting situatie is nou. Ik kan een conflicting situatie met de familieleider of conflicting situatie met de organisatie dat je bent weggegaan of een conflict met een rechtszaak of dat soort van ding of met een zakelijke partner. Maar het komt best wel goed voor de mensen die niet werken. Je krijgt jezelf om te zien, je probeert dingen over jezelf om te balanceren en is zoiets als de universal engels en gids probeer je om te helpen. Zeer positief. Als ik ga even verder, we kijken de dames boven de leeftijd van 40. Daar komt positieve situatie op je pad. Nieuwe situatie komt op je pad. En dit is zeer positief. Sommige van jullie zitten in een droomstart waar je kon op vakantie en je wist dat, oh, je kon hier blijven en dat soort van ding. Maar je bent op een... Dit kan ook de energie van sommige van jullie is getrouwd geweest of wordt getrouwd of dat soort van dingen. Of je gaat samen wonen of je gaat samen op vakantie met een nieuwe liefde en dat soort van ding. Good sex, dat soort van ding. Dus positive energies. Hier in de werk, sommige van jullie kennen een goede
Uitkomst met je werk, met goed communicatie en goed situatie, hoe je kan informeren en communicate op je werk. En dat is best wel zeer positief. Uitkomst met de liefde. Sommigen van jullie kunnen best wel een eind komen to je relatie. Of sommigen van jullie dat have iets dat was onterecht, dat je vraagt even voor pardon. Dat betekent dat je hebt iets onterecht bij iemand gedaan en het is nou boven water gekomen en daar is een rechtszaak of iets en nou je vraagt even voor vergeven van iemand. Dat kan ook omdat, als je ziet, is dat je hoopt dat de situatie goed komt. Voor sommigen van jullie zijn jezelf teruggevonden in een situatie. Je hoopt dat de situatie is goed gekomen. En uiteindelijk gaat je even vragen om een groep of mensen voor vergeven. Okay? Want je gaat even vertellen hoe en wat is gebeurd. En dan ga je even vragen voor vergeven. En zo gaan we even verder. We gaan even kijken aan de jonge dames. De jonge dames. Dames 15 tot en met 40. Heb je wat conflict te maken in deze derde periode. Dus deze conflict komt op in allerlei manier. Dus wees, omdat deze conflict komt doordat met informatie en met dingen wat je gaat zeggen en dat soort dingen. En je krijgt conflict met iemand, dat kan je moeder zijn, of een moederlijke figuur, of je partners moeder, of dat soort ding. Wees voorzichtig, omdat daar komt conflicten in deze kwartaal. Uitkomst is, je krijgt je winst en je droom. Oké, en je winsten en je droom kunnen dat uiteindelijk je wordt getrouwd of het was een conflict als je moet gaan trouwen en dat soort dingen of je schoonmoeder en jij hebben een conflict en dat soort dingen, maar uiteindelijk krijg je je winsten in je droom. Wees voorzichtig wat je doet, omdat soms als er is conflict en dat soort dingen dat je hebt conflict met de schoonmoeder en dat soort dingen, wat zie je hier dat is gebeurd en dat soort situatie, dan je gaat even realiseren. Je krijgt je winst en je droom, maar toch je schoonmoeder vindt je niet aardig. Dus what's the sense? Oké? Want als jij kan niet omgaan met je schoonmoeder of je schoondochter of je moeder of whatever de situatie, en je krijgt toch je winst en droom, maar je kan niet omgaan met de mensen. Wat, ja, het maakt geen dingen. Oké, we gaan even verder. We gaan even kijken om de jongeren. 15 tot en met 40. Geld komt in je leven. Ik ken dat je wint een lottery. Ik ken dat je krijgt gewoon extra geld. Ik ken dat je begint je zaken. Of ik ken dat je krijgt een nieuwe positie in je baan. Dus dat kan ook. De energie van de zon komt uit. Dus met de energie van de zon, dat betekent promotie voor heel veel mensen. Maar het kan betekenen dat je wint de lottery. Dus hier zit heel veel situaties dat kan gebeuren. Okay? Met de werk, niet zo goed. Dus sommige van jullie kunnen met de liefde is het niet zo goed, met de werk goed, maar met de liefde niet zo goed. Er is geen balance en in mensen die hebben, die zijn getrouwd en dat soort dingen. Er komt zoiets is niet echt conflict, maar in de liefde ben je niet happy, zoek je echt een andere weken uit. Het is zoiets als voor jou in de liefde is het niet zo positief. Jullie gaan meer focussen op de energies van jezelf, werk en geld. Oké? En dat zijn de tweelingmensen. Dus, oké. Deze brick zeggen bedankt. Ik bedank de universe voor de hulp. Om te zien achter de schermen van bangheid. Oké? En je bedankt voor de
situatie dat komt in je leven, om een beetje persistent te zijn, zodat u wat kunnen vinden de hoogste goed en de beste outcomes van de situatie around jou. En dat is zeer positief. Vanwege dat some realiseren niet dat we zitten soms in een bepaalde situatie. En als je vraagt voor hulp van de universe, dat komt altijd. Oké, dus gewoon vraag daarvoor, want dan komt het best wel altijd uit. Oké? Dames en heren, ik wens je een zeer, zeer fijne derde kwartaal. En ik hoop de best voor jullie. Namaste, tot volgende keer.